Jouw ogen zijn niet de spiegels van jouw ziel, maar mijn ingang. Jouw oren zijn niet de jouwe, maar mijn luidsprekers. Ik fluister. Op het moment dat jij mij bevat, is jouw hoofd de mijne. Dan ben ik vrij om rond te dwalen, gedachtegangen te verbouwen, dertigers dilemma's te helpen verdwalen, twintigers crisissen over het randje te duwen, katten uit bomen te kijken en de stilte voor te stuwen, boodschappen en to-do-lijstjes te verscheuren om ruimte te maken voor een verhaal dat niet deelbaar is, niet verteld kan worden in geuren en kleuren. Enkel woorden die zich vermenigvuldigen op grijs, kruispunten, grijsgebieden, zebrapaden. Waar dromers voorrang hebben op de haas van gaspedalen. Waar de realiteit even waardeloos is als spijt. Ik heb mijn plek gevonden, stop de tijd. De wanden zijn leeg. Uitgewist zijn de laatste gedachten die je ooit hebt gehad. Er is ruimte voor vooruitgang, maar geen ruimte over. Ik blokkeer de deur naar overpeinzing en begin op te ruimen. Het verleden bestaat niet. Ken je me ken, via jem is de man, via jem is de man. Ik zeg het verleden bestaat niet. Het heden probeert te zijn, maar glipt weg. Omdat ze niet zaait wat wij oogsten. De toekomst is de enige die ademt. Omdat ze nog niet verstikt is door ons gevoel voor zelfbehoud. Ook wel bekend als wat, ook wel bekend als interpretatie in het meervoud. Heb geduld met me. Volg me met ogen en gedachten. Als psychs herinneringen kunnen verkleinen om ruimte te maken voor gefabriceerde verhalen, dan kunnen wij kleine autobiografieën verzamelen die niks te maken hebben met echtheid, maar alles met het verzegeld houden van de waarheid. Een ratio die ons vertelt hoe we ons zouden moeten voelen om het gebeurde te verstikken en het onmiskenbare te verdoezelen. Mijn laatste gedachten zijn de sleutel. Bijna daar. Deur is praktisch open. Recycle je zienswijze totdat de lucht geklaard is. Behandel andermans mening als de jouwe. Doe niet, zeg niet dat dat raar is. Neem de realiteit met een korrel zout en het onmogelijke met een woestijn suiker. Zoals ik mijn thee drink, schenk ik de jouwe. Want ik leef nog liever in bezette gedachtegangen dan in een wereld vol oneigenheid. Ik heb mijn plek gevonden. Volgen jullie me nog? Stop de tijd.